De gemeente organiseert de laatste jaren op 1 januari een nieuwjaarsreceptie in cultuurcentrum van Berestein. En Jaap de Wijs van fotofilm en videogroep Wildervank maakte voor ons daarvan de volgende reportage. En enkele aanwezigen waren zichtbaar nerveus. De gasten werden allemaal officieel welkom geheten door Inge Schepen. Zij is senior communicatieadviseur van de gemeente. Ik ben communicatieadviseur bij de gemeente Veendam. En mij is de eer om u vanavond hartelijk welkom te heten en u te vertellen wat we vanavond gaan doen. Zometeen komt burgemeester Afrijenman met zijn nieuwjaarstoespraak. En zo rond de klok van 8:30, 8:45, zal de uitreiking van de Veendammer van het jaar zijn. Het is ook een vast gebruik geworden dat burgemeester Meijerman daar een nieuwjaarstoespraak houdt. Feitelijk is het zo geleden. En dat was een artikel dat ging over de toenemende onverdraagzaamheid in onze samenleving. Is het waar dat Nederland steeds onverdraagzamer wordt? En dat onze omgangsvormen steeds rustiger worden? Ja, gedeeltelijk is dat waar. En toch valt er ook heel wat te relativeren. Als je kijkt naar de uitingsvorm op radio, televisie, in de nieuwe sociale media, in de dag- en in de weekbladen, maar ook gewoon op straat, dan kun je er haast niet onderuit. Er is sprake van een enorme taalvolume. En sommige politici sluiten zich bij dat taalgebruik aan, bij dat soort taalgebruik. Andere politici zijn omzichtiger, maar uiten zich uitsluitend nog in de overtreffende trap. Het is de grootste schande. Voorzitter, ik ben diep geschokt. Dit is onvoorstelbaar. Elkaar overtreffende wanleiders die de kiezer moet doen geloven dat de betreffende politicus nog steeds aansluiting heeft bij de gevoelens van het volk. Na de nieuwjaarsrede van de burgemeester mocht Harry Prins voor het laatst bekendmaken wie zich een jaar lang Veendammer van het jaar mag noemen. De genomineerden werden aan een tafel gezet en konden in spanning afwachten wie met de turftoren naar huis mocht gaan. De spanning proberen de verkiezingen uit te halen. Juryrapport zijn behoefte van de verkiezing van de Veendammer van het jaar 2010. De samenstelling van de jury, officieel, bestaat uit de navolgende persoon. Mevrouw Ankie Beenen, en de heer Bertram en ondergetekende. De verkiezing van de Veendammer van het jaar 2010 heeft plaatsgevonden onder de verantwoordelijkheid van het gemeentebestuur van Veendam en is georganiseerd en begeleid door de afdeling communicatie van de gemeente Veendam. Op basis van de criteria zijn de kandidaten voorgesteld en uiteindelijk een aantal genomineerd. De jury heeft met een achtneming van de criteria en haar eigen bevindingen een enkelvoudige voordracht bekendgemaakt aan de burgemeester van Veendam, de heer Van Meijerman. De jury heeft na zorgvuldig afweging besloten de titel van Veendammer van het jaar 2010 toe te kennen aan een Veendammer
die al zeer vele jaren aanzien en bekendheid geniet in de Vlaamse samenleving. Dit noem ik allemaal om de spanning op te lossen. Okay. Een Veendammer die op vele fronten actief inzetbaar is gebleven. Het is ook een kandidaat die op vele terreinen een steentje heeft bijgedragen aan het sociaal en maatschappelijk welbevinden van velen in onze gemeenschap. Onze Veendammer van het jaar 2010 is naast een groot animator ook een stimulator daar waar het gaat om zorg voor structuren en processen in de wijk Noord. En zij, want het gaat dit jaar om een vrouw, is ook daadwerkelijk in daadwerkelijke zin een type van mappen opstropen en aan de slag. En of het daarbij gaat om het klaarmaken van hapjes om de kosten te drukken, of om het beheer van het wijkbudget, dat doet er niet toe, als er maar op een efficiënte manier gewerkt wordt. Ook was ze graag gevraagd als ervaringsdeskundige iets te vertellen over de herindeling van Noord, of als mede-ondersteuner voor de buurtacademie. Zij is de buurthoeder en een vraagbaar voor velen. Naast de directe en specifieke taken van de buurt en de wijk, participeert zij ook in de commissie huurzaken, is ze actief bij het opzetten van de jaarlijkse avondvierdaagse en is ze vergroeid met de fanclub van het BV Veendam. Tot slot, en in de wetenschap dat ik niet een handhaven bekwaamheden en deelnames heb genoemd en benoemd, is ze ook actief als mantelzorgster. Dames en heren, de jury is erg onder indruk geraakt van haar inspirerende veelzijdigheid en niet aflatende enthousiasme. Dat zij al die aspecten combineert met een grote dosis levensvreugde, humor en bescheidenheid, is door de jury als extra positief ervaren. Kortom, dames en heren, Veendammer van het jaar 2010 is onze eigen ongekroonde koningin van Noord, Ina Nodder. Krijgt uit handen van burgemeester Meijerman de Turftoren en een mooi boeket bloemen. En hier nog eventjes alle genomineerden een rijtje.